Een hele goede dag iedereen. Welkom terug bij weer een nieuwe episode van Horizon Zero Dawn op mijn channel. Inmiddels aflevering 15, waar we zijn aangekomen. En in de vorige part toch best wel toffe story meegemaakt. In een area die ik in eerste instantie een satelliet noemde. De metalen ring, weten we het allemaal nog? Als je dit zo bekijkt, metalen ring. Maar goed naar de vorm kijk komt. Een beetje ei-achtig en vanaf de binnenkant te bekijken. Had ik het net met Julia erover. Ik zei, moet je kijken wat dit op lijkt. Ik dacht eerst dat het satelliet was, maar ik zag nu gewoon stoeltjes. Check het. Dus het moet een stadion of een of andere arena zijn geweest. Ik weet niet wat het precies was, maar... Het is nog half intact en deze mensen weten niet wat de fuck het is en noemen het daarom dus de metalen ring. Er zijn echt zat dingen te doen die we deze aflevering kunnen gaan doen. Zoveel dingen dat ik eigenlijk nu eventjes niet weet waar ik het liefst mee zal starten. Zo kunnen we toetreden tot de jagersgilde. Als we naar de missies gaan, dan behoort dat tot de klusjes op jacht naar het gilde. Best verre afstand, eens kijken. Wow. Ah, zoek het uit, jagersgilde. Dat gaan we dus eventjes niet doen. Haha. Dan hebben we de bandietenkampen. Talnex en het Nora-jachtgebied voelt een beetje geglitcht, aangezien we dit al hebben afgerond. Zie je? Dit hebben we al gedaan. Alles goud gehaald, trofies voor gehaald. Maar alsnog staat dit open. Dit moet ik dus gewoon een keertje opnieuw spelen en hopelijk dat dan de missie wel werkt. En wordt gezien als voltooid. De geïnfecteerde gebieden staan niet open, maar er is wel een tutorial. Catapult tutorials. Stalkers en longlegs. Oeh, dit is wel tof. Met de catapult moeten we dit soort beest bevriezen. Dit kunnen we dus ook goed in onze gedachten houden. Dat op het moment dat we een talnek, een trampler, een fire bellowback of een rockbreaker tegenkomen. Dat we deze tutorial aanzetten en daarmee dus XP ontvangen. Wat er dus voornamelijk open staat zijn de extra missies. Klusjes gaat er niet worden. En een zoeker aan de poort. En een zoeker aan de poort bevindt zich hier. Dus het is sowieso een redelijk en terug. Maar ik wil een beetje fresh starten. Zo staan we nu in de metalen ring, hoe we het noemen. Er zijn hier verschillende dingen te doen. Maar kwamen we precies op dit punt. Hier waarin een handelaar staat. Daar kwam een sidequest tegen. Nooit opgepakt, omdat ik zo bezig was met de story. Nu is het moment dat de story ons weer een nieuwe missie geeft. Ga daarheen en onderzoek geïnfecteerde machines ofzo. Mijn plan is dus om naar dit kampvuur te fast travelen. Met deze handelaar heel veel shit te verkopen. Want ik zit prop en prop vol. Daarmee verdienen we dus heel veel metaalscherven. En als we daar dan dus zijn, kunnen we overgaan op sidequest en story. Ik hoop dat jullie er zin in hebben. Alvast een support showen. En laten we beginnen. Kampvuur, nice. Aangekomen op locatie, bijna level 17. Zijn we dus op dit punt aangekomen waar ik even snel een quick save zal maken. En vervolgens oog in oog met de trader. Fucking veel bullshit verkopen bij hem. Maar ook kijken naar nieuwe wapens, want... Zo heb ik nog een slot over. Ik heb namelijk de struikeldraadwerper. Ik heb de katapult. Ik heb een gekke boog op zak. De precisieboog, zie je? En ik heb toch wel een lege slot. Dus ik kan hier een touwwapen neerzetten. We moeten maar even kijken wat er allemaal beschikbaar is. Ik kan kaarten bij hem kopen. Waardoor er dus op de map, op de worldmap, verschijnen dan de locaties van de banupbeeldjes, de metalen bloemen, de oude houders en de uitkijkpunten. Dat is tof. Ik denk dat ik de ratel ga kopen. De explosiekatapult ga ik kopen. Nee, we hoeven hem niet uit te rusten trouwens. De ratel. Ook niet uitrusten. En het touwwerper. Die wil ik vervolgens wel uitrusten. Hier, touwwerper. Filmpje afspelen. Moet je kijken wat er mogelijk is. Schiet hem af. En het zit gewoon vast, zie je? Het zit compleet vast. Ik snap alleen niet waarom je twee keer op het beest zelf schiet. Het lijkt me dat je dan op de grond moet schieten. Oh, dat doet hij zelf. Aha, je schiet alleen op het beest en dan plant hij meteen op de grond op de plek waar je al staat. Nice. Duidelijk. Dan hebben we de ratel. Wat voor filmpje speelt daarbij af?
apart wapen, zeg. En de explosiekatapult. Heel nice hoor, want je ziet het, hij kan er echt slecht tegen. Zeker die sawtooths kunnen echt slecht tegen dit soort explosies. Dus nice, ik heb hem gewoon gekocht. Zodra ik een sawtooth zie of iets zie. Waarbij ik denk, hey, dat is handig. Allemaal tutorials vrijgespeeld per wapen. Dat is nice, want daar krijgen we ook XP voor. Maar als ik dus denk, hey, dat is handig, dan switchen we gewoon over via het menu naar een volgend wapen. Het is een beetje vreemd. Ik heb hier nu rondgegluurd. Er staat mij 100% bij dat hier lijken op de grond lagen en dat hier een man was met een sidequest. Hij is gewoon weg. Betekent dat dus ook echt dat sidequests kunnen wegspannen? Dat is echt iets waarvan ik nu wel baal. Want jullie weten hoe ik ben. Ik wil dat juist dolgraag uitchecken. Ik dacht dat doe ik later. Ik ben nu met een quest bezig. En nou is het weg. Daar baal ik echt van. Goed, ik kan dit gebruiken. Hier is in ieder geval een beest dat we effies moeten overnemen. Dan hebben we gewoon weer een paardje. Nou, dat paardje is van ons. Het toffe is, jullie hebben me net maps zien kopen. Maps die locaties aantonen op de world map. Iets wat me heel erg veel doet denken aan Far Cry. De hele Let's Plays ook van Far Cry 3, Far Cry 4. Waar ik echt nog na de game de Let's Play enorm groot heb gemaakt. En steeds weer elke part op zoek ging naar de 100% progressie van de game. Dat was uiteindelijk echt een hele toffe serie. En dit doet me er 100% aan denken. Zo heb ik namelijk maps gekocht die dit soort dingen aantonen. En dan zie je meteen hoeveel toffe shit er nog te doen is in de locaties waar je zelfs al bent geweest. We hebben metalen bloemen, Banook-beeldjes, oude houders, dat soort dingen. En zelfs hier op bergen waarvan ik dacht dat je er niet op kon, zie ik dat er collectibles mogelijk zijn. Het zit dus prop en prop vol met content. En dit verschilt natuurlijk per area. Oh, wauw, de hele world zit vol gewoon. Ik heb overal de locatie, dit vind ik wel heel nice. Gruwelijk. En dat betekent zelfs dat nu terugkijken naar dit punt. Oh, hier is trouwens het graf van Rost. Terugkijkend naar het oude stuk is verdomme zelfs hier een metalen bloem. Zullen we dan naar dit kampvuur gaan fast travelen? Zeker omdat deze sidequest toch is weggespawnd. Hij is gewoon gone. We gaan dan lekker hierheen. Snel reizen naar dit kampvuur. Dit is het graf van Rost. En dan vervolgens naar de metalen bloem. Shit, man. Heftig om dit opeens zo te zien. Saving these for the trail. Nou jongens, het graf. Laten we interactie tonen. Rost. I couldn't leave the sacred land without visiting you. When you said goodbye, I told you I'd find you. Track you down. Well, looks like you did it after all. Went somewhere I can't follow. I should have known you'd be watching. At the proving. Looking out for me. There for me when no one else was. Like always. One last time. Thank you, Rost. I won't waste what you've given me. I promise.
I'll make you proud. I've been trying to puzzle it out, but nothing makes sense. The killers came after me because I looked like this. A woman. Older, with short hair. But why? And what's the connection? If she's my mother, then she didn't look Nora, but if she lives inside the mountain, how could the killers know about her? The more I learn, the less I understand. I need to track down Olin, an outsider. He was at the festival the night before the proving. Somehow, the killers saw me through his focus. And he knew it. He could have warned me. When I find him, well, he's gonna tell me everything he knows. And he's gonna pay. The killers from the proving, they aren't gonna hurt anyone anymore. They tracked them to Devil's Grief. There was a battle, and we won. Varl, he made an impression. Has some other issues, but I like him. Well, I guess I should be going. Aww. Dit is gewoon puur voor haarzelf. Praten tegen het graf van Rost om nog je respect te tonen. Uitleggen wat er is gebeurd. To think he built all this. Alone. So many memories. Hier startte de game. Not without Rost. There's nothing for me here. Dit is misschien wel goed om te laten zien. Dit is namelijk voor een trophy. Wist ik niet van tevoren. Maar je moet al deze herten omgooien. Of grazers, hoe de game het ook noemt. Je moet ze omgooien voor een trofee. Er zijn er 23 in totaal. En die 23 zijn nodig voor tot nu toe een van de zeldzaamste trofees. Omdat mensen het gewoon simpelweg niet doen. Het is logisch, ze doen het niet, ze vergeten het. Of geen trophy hunter zijnde, ja dan doe je dat sowieso al niet. Maar besef, hier begon de game. Dit heeft Rost gebouwd. Ik kan helaas niet naar binnen. Ik baal er op zich wel van. Ik zou willen zien wat hij toen de tijd heeft gebouwd en hoe ik hier als kind ben opgegroeid. Als baby. Als little Aloy. Het zit er niet in. Ik kan wel een pad naar rechts pakken. Dit pad naar rechts is namelijk gewoon open. Zoals jullie zien. Het is ook nog eens een mooi pad. Het is een sneeuw area. De game begon namelijk ook in de sneeuw. En dit brengt echt wel herinneringen omhoog voor... voor mij. Als speler. Maar gewoon voor Aloy. En alle herinneringen aan haar jeugd en aan Rost. Prachtig om te zien. Ik heb bewust een markering daarop neergezet. We zijn ook op zoek naar de metalen bloem. Ik vind deze ode aan Rost. Deze respectvolle... wat is het? Bezoek eigenlijk. Een soort bezoekje. Gaf ook meteen weer verduidelijking wat we nou aan het doen zijn. Hoe het zit met de story, voor de mensen die dat waren vergeten. Ik weet natuurlijk niet hoe fanatiek jullie de Let's Play nog volgen. Wat er vaak gebeurt is wat je ziet, zo'n hype rondom een game die ontstaat. Die is mooi, maar die is niet voor lange duur. Vaak knal je 1000 views. En uiteindelijk zakt dat af naar een view of 300, 500, zoiets. Ik heb ook zo het idee dat dat met deze game gaat gebeuren. Zo werkt het namelijk met elke game. Ik zeg niet dat het erg is, maar het is altijd wel jammer om te zien. Veel subs, bijna 20.000 in totaal. Je start vol views. En het zakt altijd af. Well, you're not ordinary. De tweede metalen bloem in zijn totaliteit. Cool. Opgepakt en laten we verder gaan met de Let's Play. Tof, wel... om te zien dat hier dus eigenlijk nog vrij veel te doen valt. Ik denk dat ik ga fast travelen naar dit punt. Ik moet wel fast travelen, anders duurt het simpelweg te lang.
ik kan toch best vaak fast travelen. Dan gaan we langs deze. Dit is een uitkijkpunt. Dat had ik nooit geweten. Wist ik niet. Dit is namelijk die infected area. Dan gaan we dit uitkijkpunt doen. Zullen we verder gaan? En zullen we dan vervolgens ja, toch wel een main story gaan doen. Tof. En een beetje in dit gebied blijven. Ik weet namelijk dat ik hier ook een settlement vond ergens in de vorige aflevering. Ik geloof hier. Hier is een settlement in de bergen. Met een kampvuur die ik ook nog niet heb ontdekt. En daar moeten ook sidequests te doen zijn. Zat te doen dus nog. En ik kan eigenlijk niet wachten. Laten we fast travelen naar dit kamp. Zuidelijke poort omhelzing. Dan met een paard of zo gewoon daarheen gaan. En progressieboek in de game. Let's go. De zuidelijke poort omhelzing. Daar zijn we dan. Prachtige area. Prachtige lichtval. Zat te doen. Nou ben ik een persoon, een gamer. Voor de mensen die me langer volgen weten wat ik bedoel. Weet ook hoe ik games als deze aanpak. Grote RPG's. Dan ben ik een speler die het liefst alles per area doet. En zoveel mogelijk, zo lang mogelijk ook daar blijft. Want ik ben nog steeds eigenlijk in het begin van de game. Terwijl ik weet hoe groot de game is. Hoe bizar groot de game is. Hoeveel areas er zijn. Van woestijn tot aan jungles tot sneeuw. En juist daarom weet ik nog in mijn achterhoofd wat er komen gaat. En wil ik juist veel zien. Ik wil alles in een area doen voordat ik shit oversla. En er is een bepaald publiek dat daar simpelweg geen geduld voor heeft. Ik hoop niet dat ze er snel zijn al. Dat mensen echt afhaken. Ik hoop dat dit echt uitpakt zoals de Far Cry Let's Play deed ooit op een dag. Deze game is namelijk 10.000 keer beter dan Far Cry. Echt stukken beter dan heel Far Cry 3 ooit was. Eens even kijken of ik goed ga. Ja, ik hoop gewoon dat het succesvol uitpakt en dat de mensen lang de parts nog kijken. Hey shit man, is het echt in een boom? Serieus gewoon? Is dit een uitkijkpunt? Ik heb namelijk nog nooit een uitkijkpunt gezien. Dit lijkt er trouwens wel alsof ik erop kan klimmen. En het kan ook. Dat is apart. More ruins, more story. Aha, ik had gelijk. Uitkijkpunt gegeven scannen. Wow, man. Kijk even wat het is en wat het was. A pocket shield storm tour, day 2. My father guest lectured here. A 300 level military history course on the age of human manpower. Might as well be teaching medieval siege tactics. Shit man, die uitkijkpunten zijn dus echt heel tof. Going down fast. Allereerste keer dat ik er eentje zie. En het ziet er zo goed uit. Maar wat ik dus aan het vertellen was, deze game verdient het gewoon zoveel harder dan een Far Cry 3 dat ooit toen deed. Ik hoop gewoon dat het lekker uitpakt en zo in aflevering 15, waar we dus nu in zitten. Hoop ik gewoon dat mensen het lang interessant vinden. Whoever had these machines, I'll have to find out where they came from. Oké, jongens, dit uitkijkpunt hebben we erop zitten. Hij is nu inmiddels groen. Laten we een markering zetten op deze settlement. En daar gewoon lekker heen gaan. Ik denk dat ik ergens een paardje eventjes moet hacken. Ja, ik ben weg hier.
Als we dan een paardje hebben gehackt, kan ik me snel... Oh, dat ging net goed. A little longer and I'll be used to it. Sure. Als ik dat paardje dan heb, dan kan ik eventjes wat sneller door de wereld gaan. Daar staat al een paardje. Ik zal hem ook meteen markeren. Toppie. En dan gaan we dus naar die settlement. Daar zijn sidequests available. En vervolgens kunnen we ons bezig gaan houden. Met niet alleen sidequests, maar bijvoorbeeld, hoe heet die missie? Kijk, zie je, er zijn nieuwe tutorial missies toegevoegd. Het zijn er ook best veel. Zal ik eerst even touwwerper doen? Bind kleine machines vast. Dan gaan we gewoon... een quest voor halen ook nog. Sick. En nou we dus al bijna de tutorial behaald. Sowieso heb ik niveau 17 bereikt. Dus eventjes kijken. Is er nog een beast in de buurt? Oké, als we die nou gewoon zien te hacken zodat het mijn paardje wordt. En dan vervolgens met een touw daar in de verte zo'n grazer vastbindt. Dan heb ik gewoon en een paard en de quest gehaald. Wat een rare plek heeft hij. What the fuck? Wat is dit voor locatie voor een paard? Weet je wat? Ik chill hem vandaag gewoon eventjes op een berg. Dat maakt ook geen kut uit. Zo, zag dat staartjes lekker wiebelen. Kijk dat. Apparaat laat op. Rechts onderin. Nou, hier is dan wel een van mijn grazers die ik wil vastbinden. Zo, dat is gelukt. Oké, nice. Nou, deze sidequest die hier dus ooit was, is gone. Daarom zijn we op zoek naar een volgende sidequest. En daar is deze settlement hier links, is er eentje van. Deze hebben we al een keer gezien, niet ontdekt. Vooral gezien in een part. Zei ik, dit doen we wel later een keer. Nou, dat is dus nu het geval. Zie je de moederberg? Hey, wat gebeurt hier? Oké, cool. Volgens mij is het voor hun echt vet uniek om mij te zien rijden op een robot. Dat is niet eerder gebeurd ofzo. Oké, ik stap even af en ik maak een save. Want ik zie inderdaad dat de sidequests available zijn. Ik ben benieuwd naar wat voor avonturen hier beschikbaar zijn en wat deze mensen hebben meegemaakt in deze settlement. Ik zie er twee.
Nederzetting ontdekt Moederberg. Remember us. Oké, dit is de eerste. Zien er gewond uit? Ik ben benieuwd. That brave. Sounds like he's suffering. Yes. It's only a matter of time before he passes on. I've seen people die before, but never in such pain. I want to be strong like you, but nothing I do comforts him. I don't even have any dream willow to ease his pain. There should be some in stashes along brave trails to the east, but I must keep vigil for this man. I don't suppose you could check the stashes? Even a little dream willow would ease his pain. Weet je wie ik ben? You're young for a healer, aren't you? Yes. I'm still learning the basics. But all the true healers are busy in Mother's heart. Besides, this brave is beyond healing. What he needs is someone to stay with him. And that, I can do. Aww. How did the man you're caring for get hurt? He was one of the war party. Wounded in battle down the ridge there. He was too weak to be carried back to Mother's heart. So they brought him here. I'm supposed to comfort him, but all I can do is whisper. Tell him to think of his mother's smile. Tell me what you need again. Dream willow. An oil made from the bark of water willows that brings sleep and numbs pain. My supply is gone, but hunters keep it in stashes along brave trails, out of reach of beasts and machines. There should be some left in the stashes along trails to the east. Okay, ik wil dat wel voor je pakken op zich. Could you see the ambush from here? I heard it. Explosions and screams and howls of machines like monsters. That's what he keeps groaning and muttering about. Machines like nightmares ripping everyone to shreds. If only I could calm him. Help him forget all that and go to All Mother in peace. You said that you, wanted to be strong like me. I take it you know who I am? I do. I know a lot of people didn't want you in the proving. But if you hadn't been there, everyone would have died. Shows how much we know. The very person we needed was someone the tribe never wanted. I wish I could borrow some of your courage now. For him. Ze is echt heel erg lief. I hope you're right. Het is echt lief. I'll check the stashes for Dream Willow if I get a chance. You will? Thank you. My only wish is to ease this poor man's suffering. Ik snap het. Zout in de wond. Dat is een quest die open staat, dus dat is gewoon simpelweg voorraden. Gewoon een soort medicinale planten zien te krijgen. Hey, dat is een trader. Oké, cool. Ik hoef nu niks te traden, letterlijk net gedaan, dus I kneel before you, low and humble. You're Aloy, aren't you? Everyone's talking about your victory at Devil's Grief. I feel blessed to stand in your presence. There's no need to fuss over me. Who are you praying for? My sister, Nicola. She went north to find a Karja officer called Zaid, one of the captains of the Red Raids. I'm worried about her. Did the matriarchs really give Nicoa permission to leave? No. They refused her. But nothing could stop her from going after Zayn. He murdered our father during the Red Raids. Nicoa saw it happen. Hid in the cellar and forced herself to watch. It changed her. Ongelooflijk. You could have gone with her. Leave the sacred land and be purged from All Mother's eternal memory? No. I begged Nicoa to stay so she could avoid that fate. She said she didn't care. I don't know. Will she really be cursed for avenging our father? It seems cruel. I'll keep an eye out for her.
Oh, Mother, bless you. I know the matriarchs won't let her return to the sacred land, but I just need to know that she's all right. She must have passed through Mother's crown. My Aunt Salai lives there. They might have spoken. Maybe she can tell you more. Detail in the game is so sterk. Lichaamshaar. Hun ogen bijvoorbeeld. Het ziet er zo goed uit. You're not gonna be the one to stop me. Low and humble. Goed oogje in het zeil houden voor dat soort herten. Dat is namelijk trophy progressie. Hey, daar staat er nog een. Zie je? Een close view. Als ik die trophy binnenkrijg, dan is het een best zeldzame, kan ik jullie vertellen. Echt maar weinig mensen hebben nu al die herten gedaan. Ik zal eens even kijken, want ik ren echt de berg op alsof er hier een collectible is, maar het is niet echt waar. Laten we de missies openzetten en dan extra. Dan is er zout in de wond best dichtbij. Zie, het gaat om die voorraad. Dus laten we dat maar doen. Dan doen we nog deze aflevering zout in de wond. De metalen bloem lijkt dichtbij, maar niets is minder waar. Ik denk dat het zich namelijk afspeelt in de ruïne. Dus we gaan deze verpakken, de voorraad. En dan reporten we terug. Bij dat lieve meisje. Quick way down. Yep. Daar heb je gelijk in. Zo vet dat dat stukje tekst zo klopt met een waterval. Hoe doen ze dat toch? Override that machine. But if I could learn more about it. Vreemd genoeg is die markering die zich achter ons bevindt niet begaanbaar. Ik kan daar niet zo hoog komen. Dus we rennen maar naar deze markering. In de hoop dat ik hier wat zal aantreffen. Zie je, er staat daar ook voorraad in het GPS-systeempje. Might be a cache of dream oil along that brave trail. Nou, laten we het hopen. We moeten er komen via de stenen, denk ik. Inderdaad. No dream, Willow. Just a few shards. The fuck? Zoek langs het moedige pad. Het zal wel. We moeten gewoon de objective volgen, denk ik, want... Ja, waar ik ook heen ga. Ik blijf gewoon een markering houden die zegt, yo man, zoek de voorraad. Ze knorren zo hard, hè. Definitely awake now. Okay, ik heb eindelijk de manier gevonden. De manier om hier bovenop te komen. Ik heb echt 80.000 keer om deze berg heen gerend en er hangen blijkbaar gewoon touwtjes. Someone swapped all the dream willow in these caches for shards. Dat is wel een beetje vreemd. Dream willow in these caches. Feel want to know. Fucking hell.
is een beetje frappant. Ben ik helemaal naar die voorraad toe gegaan. Best wel een stukje rennen is het ook nog. Tijdinvestering, weet je wel. Dan blijkt het gewoon gesaboteerd te zijn. Nou maakt het eigenlijk zo'n simpele sidequest, dus toch nog mysterieus. We gaan het zien. Damn. Het is zo zielig, want een robot is natuurlijk super zwaar. En dan kom ik soms aangereden en dan rent er opeens een konijntje naar de bovenkant. En dan stamp ik gewoon boven op zijn hoofd. En omdat die robot zo zwaar is, gaan ze neer. I've already been to those stashes. All I found was a few shards. That's strange. Who would have taken the dream, Willow? It's possible that Jun has gathered more. You could ask him, if you're willing to make the journey. Who the fuck is the guy? You say someone named Jun might have some dream, Willow? Yes. He may be a recluse, but he helps the tribe by picking herbs and brewing medicines. The problem is that he lives west of Mother's Crown. And machines in that region are troublesome. What sort of machines? Scrappers. And sawtooths. It's quite dangerous. Ik ga wel. I'll be on my way. Goodbye. Vind Jun. Hoe ver is dat, joch? Zo. Dat is een pittig eind voor zo'n simpele sidequest. Hoe dan? Echt ongelooflijk. Ik kom hier gewoon... Huh? Bizar. Echt bizar. Want ik zei, ik ga me niet bezighouden met story. Uiteindelijk is het gewoon... een best wel grote quest. Wat als we er gewoon kaart op afgaan en kijken wat we daar aantreffen. En dan, op het moment dat we daar zijn geweest... beslissen of we de part eindigen. Want dit is een te saai einde. Ik ben nu ook echt benieuwd geworden. Dus we gaan er gewoon heen. Volle vaart vooruit. Het is zo'n mooie game. Het zijn zulke prachtige gebieden. Hey, nice. Dat is een plekje om te safe in de buurt. Wat een mooi bos ook weer. Ongelooflijk. Ik blijf mijn ogen echt uitkijken, jongen. Safe gemaakt. Nou, op naar die gekke guy. Ik wil ook wel wat actie hoor. Ik wil even een sawtooth verslaan en dan stop ik de aflevering wel weer. Gaan we de volgende part verder met een volgende sidequest. En lekker story doen. I love it. Kijk even. Oh, gebiedje hoor dit. Moet je kijken hoe mooi één zo'n simpele vallei, hoe dat toont in het echt. Ongelooflijk. Ik kan het soms echt niet geloven. En het is Nederlands hè. How the fuck? Ik hoop trouwens dat ik genoeg voorraden heb. Ja, ik kan ze laten struikelen. Ik heb traps op zak. Ik kan ze vastzetten met touwen. Ja, gaat wel goed komen. Kom maar op, sawtooths. Shit, is dat een nieuw soort? Of is dat gewoon een scrapper? Ah, het is gewoon een simpele scrapper. Het leek heel wat. Uh-oh.
Uh-oh. Red light means trouble. Nou, kom maar hierheen, jongens. Oké, die is ook neer. En nou maken we het laatste af met een boog. I love this. Ik hou van de actie in de game. Ook ging het niet heel soepel, want ik werd opeens ontdekt. Ik dacht, ik maak een stealth kill of zo, maar... Maakt er niet uit. Het is gewoon gelukt, namelijk. Ook eventjes zo'n trap uitgetest. Is dik prima, eigenlijk. Kom maar op, mogelijke Sawtooth. Klus je rouw? Kampvuurtje, dus ik kan ook gewoon saven. Zo, het is wel toch wel een hele toffe area ook hoor. Ik had hier ook niet gekomen. Ik was hier niet naartoe genavigeerd zonder deze sidequest. Dat vind ik zo tof aan deze game. En wat misschien wel nog mooier is, is het feit dat als ik nu de kaart erbij pak. Nee, er is geen collectible hier. Dan wat? Waar gaat dit heen? Kut, moet je kijken. Waar gaat dit heen? Ziek, hè? Ongelooflijk. Nou, ik denk dat dit het huis is van die knul. Goed beveiligd ook. Geen Sawtooth gezien. Wat is dit voor onzin? Wat? Onderzoek het huis. Ik hoorde dat iemand helpt. Oh, kijk nou. Someone! Ja, is goed. Ja, ik kom zo helpen. Ik loot eerst even al je dingen weg, man. Is someone there? Oh, mother be praised. I thought I'd never be freed. What happened? A gang of outcasts, that's what. They burst in, stole my dream willow, and left me to die. Fucking hell. A gang of outcasts? Yes, a gang. The door crashed open. I didn't stand a chance. They grabbed my dream willow and left me for dead. Why would outcasts steal your dream willow? Why? Because it's the most valuable herb I gather, of course. Miserable thieves. They took nothing else? No. Mark my words. They have struck a deal with outsiders. It's shards they're after, and they'll kill to get it. Which way did the outcasts go? Up the mountain, I think. You might catch them if you hurry. Whatever you do, don't let their shabby looks fool you. They'll kill you as soon as look at you. Oh, I need to catch my breath. Yeah, you could stop talking for a start. Oké, wrecked savage. Oh, die had ik niet zien aankomen, Aloy. Eventjes zo cool doen. Must have left tracks. My focus should pick them up. Jongens, ik ga je bedanken voor het kijken. We gaan hier de volgende part verder. Het is gewoon een simpele sidequest, maar kijk waar het ons brengt. Prachtig.